was al een speech spelen. Vergeet niet de lijst te tekenen. Uitlopen naar het dak. Maar ja, je hebt wel nee, ja, dan kan je zo. Ik denk dat het een hele geslaagde dag was, mede namens de organisatie van PC Bomen en alle inleiders die hun best gedaan hebben. Juist die inleiders met kennisdeling. Ik wens jullie allemaal nog prettig verblijf hier en bedankt voor jullie deelname. En keep up the good work. Dankjewel.